ziekenhuis de Sionsberg in Dokkum krast nog eens 90 banen. De maatregel is noodzakelijk omdat alle jaren maar een miljoenenverlies draait wordt. Nevens de directie moet er nou maatregels namen worden, oors had het ziekenhuis op te bestaan. De ontslagen vallen op alle afdelings. De gemeenten Ljouwert, Zuidwest-Friesland en Smellingeland staan als iemand achter de plannen voor een nieuw T11 op het Jereveen. De gemeenten zeggen dat de hele provincie baat had bij de realisatie van een nieuw T11. Ze gaan ervan uit dat de KNSB de kracht van T11 herkennen en erkennen zal. Basketbalclub Ares is geen kampioen van Nederland. Leiden won de vierde wedstrijd op het Kellediekje met 64-59. En daarmee kwam het op een beslissende 4-0 voorsprong. Als in alle orenwedstrijden kwam de Ljouwte club krek wat te kwad. Het tweede plak is wel de beste prestatie in de historie van de club. Friesland had weer een nieuwe vaarroute van Joertok in een lietse recreatievaart ik trok de Wuddemerveert van Ljouwert naar Wuddem. De oude tijd binnen Bregen, Verhegen en online. De veert is uitbaggeren en kaden binnen ophegen. En hiermee is het nog net klaar, want de komende tijd zullen er verder in de route nog meer zaken verbeteren worden. Joen opklarings letter vannacht op een nieuwe bewolking en temperaturen tussen de 3 en 6 graden. Morgen bewolken en eerst droog, in de middag en joentijd rein. Het is morgen een graad als 12.